Welcome, this is the Energy Vibration Lezing voor de derde kwartaal van de jaar 2018. Ik moet best zeggen bedankt voor je steun. Bedankt voor je steun. En bedankt voor alle, welcome all newcomers. En bedankt voor all the steun en support. Niet vergeten om te luisteren naar je eigen Energy Vibration Lezing. En ook je Moon and Rising Sign Lezing. Oké. Het is ook goed om te luisteren ook naar je partners Lezing. Want dan kan je weten wat hij of zij ben aan het doen. Het is advies dat ik geef, omdat sommige mensen realiseren dat ze luisteren naar ze partners lezen om te weten hoe zit het met die ook in een periode of in de week lezen. Oké, deze kwartaal is het derde kwartaal en dat is van juli, augustus en september. In deze derde kwartaal, het is een vuurenergie en een positieve vuurenergie, omdat het is de energie van de zegwagen. En als jullie bekijken of realiseren het, misschien niet of misschien wel, dat dit jaar 2018 is een jaar van heel veel verandering dat gebeurt in dit jaar. Dit jaar 2018 is de zegwagen heel veel overwinnen, overkomst en dat soort van ding. Jaar daarvoor, 2015 en 2016, was het meer van keiharde de toren en dat soort van energie. En nu krijg je gewoon rustige energie van oplossing van situatie. En ook in de derde kwartaal, this is wat je heeft, oké? Dus, de zodiac energies is een vuurenergie en deze energie helpt de layers, de layers, de ram en de boodschapten mensen en ook de obsolete mensen. Dus niet vergeten de obsolete mensen als je bent geboren, november 29, tot en met december 17, je bent een obsolete, oké? Maar wees voorzichtig wat de situatie is in je leven en wees positief hierover, oké? Dus deze kwartaal hebben die energie van de vuurenergie. In de maand van september is het beige, especially voor de watermensen. Maand september is niet zo goed, maar we gaan daar veel meer in depth. Deze kwartaal is meer een kwartaal van oplossing. Dingen worden opgelost. Balancing komt binnen. Ik zie mensen, whatever verschil van mening is daar, mensen proberen even balance in zijn leven om te brengen. En dit is op een positieve manier, omdat de balance wat ze brengen in zijn leven is best wel goed, omdat ze trekt heel veel positieve energie in. En dat is het. Ik zie de energie van de toren met reiniging, eind van dingen, maar snel iets nieuws, dat soort van ding. Ik zie heel veel beoordeling, heel veel informatie komt uit in de maand van september, heel veel oplossing van situatie. Maar heel veel informatie komt uit in de maand van september. August is meer van balance, justice, eind van een ontrek situatie, onrechtvaardige situatie, maar een nieuwe start voor sommige mensen en dat soort van ding. Dus het wordt best wel een positieve. Wat ik zie is niet, de uitkomst van de kwartaal is best wel mensen, wensen en droom komen uit. Dus ik zie heel veel mensen worden samenwonen, heel veel mensen worden de hand in te gaan trouwen, heel veel nieuwe huizen, heel veel positief beginnen, zakelijke positief beginnen en dat soort van dingen. Dus het is in een positief en nieuw oplossing. Eerste maand, de maand van juli, is de maand van de Hierophant. En als jullie realiseren dat daar is zoveel
heel veel energies van de Airfan kom op in het jaar 2018. Want we zijn nu in de tweede helft van het jaar. En daar is zoveel oplossing van situaties met organisatie. Dat gebeurt voor heel veel mensen. Heel veel afgestudeerd, als je wordt afgestudeerd en dat soort of ding in de jaar 2018. It is, and it was a positive. Dus dit is best wel goed. Dus maand van juli is heel veel organisatie. Dus je gaat op reizen. Dus je kan in andere landen uw huizen, uw wonen. Je bent op vakantie. Je gaat even lekker naar Frankrijk of zo. Of je gaat met de vliegtuig weg en dat soort of ding. Dus je hebt mee te maken met organisatie en dat soort of ding. Oké. Maar het is in a sense of you neem innerlijke rust, maar je neemt ook balance en innerlijke tijd voor jezelf. Oké, dus je kan even zitten een boek aan het lezen en dat soort of ding. Oké. De maand van Augustus, een heel rustige maand. Het is best wel, Augustus is altijd rustig. Meestal overal de wereld, mensen gaan op vakantie. En Augustus is een maand waar het is altijd vakantie. Dus dit is best wel positief. Op en in een positieve manier. Dus het is echt... het komt op in een goede vorm. Oké. Dus Augustus is een maand waar... alles, als je bent in, je moet gaan scheiden en dat soort of ding. Augustus is de maand dat het zal gewoon beëindigen. En als je hebt rechtszaken of dat soort of ding, waar je hebt verschil van mening met iemand anders en dat soort of ding, dan zie je dat soort of energie wordt opgelost in de maand van Augustus. Oké. Dus we gaan even verder naar september. Nou, september is best wel een tricky maand in de sens dat het is een maand waar wees voorzichtig omdat kinderen gaan even terug naar school en dat soort of ding. En sommige zijn allemaal al in augustus en dat soort of ding. En sommige mensen kennen op vakantie in september op. Maar het begint een beetje druk op de weg. Dus even meer opletten in dat soort of ding. Dat krijg ik, weet je. Omdat je krijgt... de energies zijn echt tricky. En voor de waterman-mensen, let hier op. Waterman, luchtmensen en de aardemensen. Oké. Maar voor de vuurmensen, dit kan... Hey, pas op. Hoe je jezelf uiten in de maand van september. Pas hierop hoe je jezelf uiten. Jullie vuurelementen mensen, dat is de ram, leeuw en de boodschappen mensen. Voor de leeuws is een zeer positief maand voor de leeuws. Oké, dus voor de leeuws is echt een zeer positief maand. Dus wees hier voorzichtig op. Als we bekijken de aansluiting van juli aan tot augustus hebben wij de vier van zware, de vier van zware. En de energie van de vier van zware is zeer, zeer positieve energie met de energie van de vier van zware. Het betekent rust en het is echt juli, augustus is altijd vakantiemaand. Dat is wanneer je meer buiten, even aan het barbecue, spendeer meer tijd met je familie en probeer even te connecten met je kinderen. Dus dan kan je hebben positieve outcomes en positieve situatie en dat soort of ding met je kinderen. Wees voorzichtig wat je doet in deze maand, omdat hier ga je best wel zien positieve situatie dat gaat echt uitkomen. Oké? Positief, zeer positieve situatie. Als we gaan even verder en we bekijken augustus tot september. Heel leuk. En dit affect de maag, mensen en de water... En de waterman-mensen, maag en de waterman-mensen. This is a zeer positieve energie voor jullie, maag en waterman-mensen en de raam.
Eind Augustus tot en met september, het wordt een zeer, zeer positieve energie dat komt op voor jullie. Dus wees voorzichtig, omdat het is de energie van de ster. En dus is een positieve energie, omdat na de gerust, is zoiets als na de storm komt de rust. En na de rust komt de sun out. En dat is dat soort of a thing. Dus is best wel een goed positive outcomes. De outcomes, 9 van cups, en het is altijd positief. Dus goed voor de waterman-weegschaal mensen, waterman-weegschaal en tweelingmensen, brengt positive energies voor de rest van de zodiac mensen, oké? En dit is het. De luck mensen kan altijd een beetje gelukt in onverschil vorm. Dat die kan de geluk even in je leven brengen. Maar dit is positief omdat deze kwartaal is dat heel veel mensen worden slim bezig om het nadenken over bepaalde dingen. En dan je gaat even gewoon zien positive energies come out van deze kwartaal. Oké, en dit is zeer, zeer goed en positief. Oké, dus ik moet best wel zeggen, dames en heren, het wordt echt een stabiel kwartaal en een positief kwartaal. Als je bekijkt de energie van de sekwagen en de ster met de 9 van cups, het komt, je winst en droom komt best wel uit. Ik werk met de Ascendance Masters en voor de dames en heren die weten wie is de Ascendance Master. Deze zijn deities. Je heeft verschillende soorten en vorm van deities, maar Ascendance Masters zijn altijd de mensen die is op de aarde gekomen, zoals Christ en Boeddha en Boeddha en die mensen die leven en de mensen die leven op deze aarde, maar is teruggegaan naar de geestelijke wereld en die helpen mensen van daaruit. Zoals Moeder Teresa en dat vorm. Omdat die zijn allemaal op de aarde gewoon als in de human vorm of in de lichaam van een human, een spirit, een ziel in een lichaam. Dus Moeder Teresa was een van deze mensen. Gandhi was een van deze mensen. Boeddha is een van deze mensen. En Christ is een van deze mensen. Nou, die komt terug om iedereen te helpen op de aarde. En daar zijn bepaalde energie dat ze geeft. Nou, de goud en zilver violet flame is een zeer positieve energie. Omdat als je bent in conflict met iemand, je kan even vragen om deze jas om jou om te zetten. En dat diffuse the negative energies from the other person. Dus je realiseert, als je doet dat, dan je staat daar en je luistert. En je zegt, oké. Het is zoiets als je krijgt een innerlijke kalmte. Dat je laat alles wat de persoon zegt over jou waaien. En dat is best wel veel beter. Omdat soms mensen willen gewoon uiten. En mensen kiezen bepaalde mensen wat ze weten dat ze kunnen het uiten bij. En dan en dan weet je, en die gaat niet iemand kiezen wat ze denken, hey, ik kan dat niet bij dat persoon, omdat die pakt het wel aan, weet je, dat soort of ding. Dus maakt niet uit, gebruik deze jas om even negatieve mensen met negatieve emotie en negatieve energie af te houden, oké? Deze vraag is, en this is the vortex, de energie van de vortex.
En het zegt, waarom wil ik deze relatie? Oké? En soms pakken wij bepaalde situatie op. En soms komt wij in bepaalde relaties en situatie en vriendschap. En nu gaan we onszelf even vragen stellen. Waarom? Waarom komen wij hierop in aanraking in dat soort van situatie en deze soort van mensen? En dan ga je jezelf realiseren dat daar is een les daaruit wat je moet geleerd worden. Oké? Je moet even bekijken elke negatieve situatie in je leven en bekijk de les. Wat heb je daar geleerd? Oké? En dat is goed. Een goed oefening voor jullie om te doen. En de laatste kaart, omdat dit is de algemeen energies, omdat we gaan zo even bekijken de individual energies. Het zegt, in plaats van je bidden voor positive outcomes, dan bidden gewoon voor de goed voor iedereen, oké? Dus soms bid je, ik wil gewoon een positive outcomes, maar als je bidt voor de goede outcomes van iedereen, dan gaat je even zien dat het uitvragen voor een goede outcomes voor iedereen heeft gewoon jou graag 10 keer over en gaat even positieve energies naar je terugbrengen, oké? De main dingen, omdat mensen denken dat ja, niemand kan zo positief. Ja, ik ben ook niet positief, maar ik moet het best wel geleerd. En als je leert om bepaalde situatie om te gaan, dan leer je hoe je kan je leven veranderen door dat. Want als je gaat, ik bid dat ik krijg een goed uitkomst, bid dat iedereen krijgt een goed uitkomst en dan krijg je de goede uitkomst in een positieve manier, snap je? Dan krijg je geen bitterzoete uitkomst, maar krijg je gewoon een positieve uitkomst voor jezelf. En dat is best een goede manier om het leven te zien. En als je het leven op een positieve manier ziet, dan ga je realiseren en hoe belangrijk het is om positief gedachten te hebben. Oké? Dames en heren, ik mis jullie enorm. Soms ben ik ik wil naar huis. Maar het is het leven. Ja. Dus, pas op jezelf. Tot volgende keer. Ja? Dag.